wie een grote verrassing voor de 38-jarige Melle Laurens van der Heijden. Na een smoes waard hij weer naar Haanshelle, want hij wie op vakantie in Zeeland. Hij is de jongste van Friesland die dit hier een lintje krijgt. Vrijwilliger bij Scouting Harlingen vanaf 1999 al. Verder is hij cultureel en in de buurt botactief. Die indrukwekkende lijst van activiteiten, nu reeds verricht op deze jeugdige leeftijd, heeft het Zijn Majesteit de Koning behaagd om de heer Van der Heijden te benoemen tot lid in de Orde van Oranje-Nassau. Vrijwilligerswerk, dat is meer wel maar de paplepel ingieten. Zoals het aan zes kist. Mijn heid en men ben allebei ik tegen blutsen bij het vrijwilligerswerk in Haas vooral. Als iedereen, gewoon in Friesland en Nederland, vrijwilligerswerk dwaas hoe, nou ja, dan zou de wereld er misschien nog wat mooier uitzien. En dat is ook mijn motto, lid de wereld een beetje beter achter dan het voen haast. Verderop in de provincie wordt een lintje uitdrukt om de oudste die er dit hierin krijgt. Het is de 86-jarige Jan Stienstra uit Boetenpost. Hij had jarenlang actief geweest voor de voetbalvereniging in Koostertille, bij Tjerken en stiepe buurtbewoners. Maar het komt de meesten daar die vaak een jierskip, soms heel stil, wat te moek, zich zo tjens maken. Zelfs nou, in het zwaarcentrum dat Stienstra went, helpt hij weer een keer. Ja, u zei die zelf in zijn meeting om, du bent net alleen op de wereld, hè? Ik heb een beetje om die medemens denken. En dat hebben we meegekregen. En daar ben ik achteraf nog heel blij om. Want je krijgt een hele grote dankbaarheid waarom. Ja, dat zit erin en dat bloed, ik zag. Daar kan ik niks aan doen. Ja, voor mensen die zeiden, maar wat rustiger aan, maar dat is mijn natuur. Ja.